Goedendag, een bommelding hebben we meegekregen van de mensen van de politie. Wordt hier serieus gehandeld. Zoals u kan zien is hier om ons heen het hele blokkenpark afgesloten voor verkeer. En wij staan hier om de hoek om te kijken en de situatie in de gaten te houden. Beste hangsters, we staan hier momenteel met de krachtige politiediensten van Hangsterdam. Die ons even gaan inlichten over de bomsituatie die we juist hebben meegemaakt. Meneer de agenten, hoe kan u... Ja, wat heeft u te vertellen over wat er zojuist allemaal heeft plaatsgevonden? We hebben een melding hadden wij gekregen dat er een bom aangetroffen was, bom geplaatst was op het blokkenpark. Hier hebben onze eenheden op gereageerd. En toen wij daar aangekomen waren, kwam ongetrouwgeld tot de conclusie dat het om een radioactieve bom ging. Dus toen hebben wij opgeschaald door twee hazmat units in te schakelen en een EOD. Deze zijn enkele momenten later aangekomen op BP. En deze hebben toen de bom op locatie onschadelijk gemaakt. Of in ieder geval zodanig kunnen stabiliseren dat deze stabiel genoeg was om met een gepaste snelheid door de stad te verplaatsen naar het strand. De reden dat het strand gekozen is, is dat het voertuig onder controle tot ontploffing gebracht kon worden. Waarbij de minste schade aan bewoners en natuur zal blijven. Dus momenteel zijn onze eenheden bezig met het opschonen van de plek waar de bom is aangetroffen. Door de duur dat deze bom op locatie heeft gelegen, is er radioactief afval gelekt waarschijnlijk. Of dat is het vermoeden. En dan gaan nou onze eenheden gaan nou kijken om dit op te schonen. En ervoor te zorgen dat het weer veilig is voor de bewoners van Hangsterdam. Dan wil ik even u onderbreken. U heeft een chemicalische of een radioactieve bom heeft u dus in de zee laten ontploffen gebracht. Is dat niet heel erg schadelijk voor de natuur, de mensen die aan het zwemmen zijn en het huidige vissoorten die daar op dit moment aanwezig zijn? Ik kan niet ingaan op details. Ik weet wel dat hetgene wat een gevaar zou kunnen vormen voor de zee geneutraliseerd zou moeten zijn. En daar ga ik ook vanuit. En natuurlijk, je hebt natuurlijk het gevaar dat in de directe omgeving van het ontploffen van een bom enkele dieren zullen sterven. Maar als wij ervoor hadden gekozen om dit te laten doen in de open ruimte, was er een grote kans dat je chemicaliën of radioactieve wolk creëerde die over Hangsterdam had kunnen verspreiden. Dus dit was de optie met de minste grote naslag, om het zo maar even netjes te verwoorden. Is het dan niet de volgende keer misschien slimmer om een gat te graven met zelf water erin te storten, zodat u de rest van de natuur in de omgeving niet in gevaar brengt? Er zat natuurlijk ook een tijdsdruk achter. Het is een bom, een chemisch radioactieve bom, is niet stabiel voor oneindige tijd. En zoals ik begrepen had van de EOD-eenheid en de radioactieve eenheid was de bom al behoorlijk aan het lekken. Dus dan is er de tijd en de mogelijkheden niet om een gat te graven en hem te begraven. Duidelijk, dank u wel. Zijn er nog verdere verdachten die deze bom misschien hebben geplaatst? Is daar iets van, Ik mag geen uitspraken doen over een lopend onderzoek. Duidelijk, dank u wel. Dit was Lenem Nieuws op de locatie waarvan de bom, waar de bom ter ontploffing is gebracht. Wij raden u aan om voorlopig geen zalm of vissoorten te eten uit de regio, want je weet het maar nooit. Dit was Lenem Nieuws, we gaan terug naar de studio. Dit is Leef M Nieuws met Angelique Zandstorm.